Tijdens de diverse tutorials heb ik een aantal commando's gebruikt die niet standaard in AutoCAD zitten. Nu even op een rijtje welke commando's dat waren en wat ze precies doen. We starten Use Extra. Dan zien we hier het schermpje wat ik al een keer heb uitgelegd en hier de commando's. Er staat hier RAR, Rotate to 0. Op het moment dat je RAR intypt, dan zal hij dit commando opstarten. Je kan ook de knop zelf drukken. Wat doet RAR? Als ik de knop druk en ik selecteer de blocks, dan zet hij alle attributen onder een hoek van 0. RAR B, Rotate to Block. Als ik nu de blok selecteer, zal hij de attributen onder de hoek van het blok zelf neerzetten. RAR H, ik geef eerst een hoek en daarna selecteer ik de blocks en dan zet de attributen onder de hoek welke ik net heb opgegeven. RAR D, ik selecteer de blocks en hij roteert ze 90 graden. Als ik de attributen nu even onder de hoek van 0 neerzet, ik zet deze op de plek waar ik hem wil hebben en ik klik Async, dan zet hij de attributen op dezelfde plek als het voorbeeld. De eerste die je selecteert is het voorbeeld en de rest moet aan hetzelfde komen te staan. ATE, als ik nu even 2 wezen deze kopieer en de attributen leeg maak. Als ik nu ATE indruk, dan pakken we eerst een voorbeeld. Daarna selecteren we de andere en dan vult hij hier ook de attributen in, hetzelfde als bij het voorbeeld. ATS is Attribute Swap, dan kan je attributen omwisselen. Vooral bij data aansluitingen is dat wel eens handig. Arial stijl en ISO stijl. Je ziet nu dat de tekststijl op Arial staat. We zien hier standaard is Arial, Use Attributes Arial en Annotator staat ook op Arial. Dus als we Arial stijl inklikken zal er niks gebeuren. Maar als we nu ISO stijl indrukken en we typen stijl in, zien we hier dat standaard staat op ISO, Use staat op ISO en Annotator staat ook op ISO. Dus nu zijn alle attributen en alle tekststijlen zijn ISO. Die kunnen we ook weer terugzetten naar Arial. Nu is alles weer Arial. Als we nu in een layout gaan kijken, zien we hier dat de layout niet gelokt is. Dus als we nu gaan zoomen, dan kunnen we ook gewoon zoomen. En dat is in layout 2 hetzelfde. Als ik nu de viewports allemaal wil lokken, dan doe ik lock all viewports. Dan zien we hier dat die gelokt is. En we gaan naar de andere layout. En ook die is gelokt. Dus wilt u alle viewports in de tekening lokken, dan kan dat met 1 druk op de knop. En title block, dan start hij het menu'tje met het invullen voor de title blocks in. En daar is een aparte handleiding van.